Hoi, hier ben ik weer met een video. En ditmaal, je ziet het, de zon schijnt en de sneeuw is weg inmiddels natuurlijk. Dat is alweer 14 dagen later. En vorige week konden we zelfs gewoon ook even buiten zitten. En nu is het wel weer iets kouder geworden. En het wordt nog wel wat kouder weer. Dat is echt Nederland, dat kennen we. Nou, ik ga ditmaal een andere video maken. In die zin dat ik het ga hebben over deze 4 kaarten. Ik zal ze even laten zien aan je. Deze 4, dus de heer, 2 heren en de 2 dames. Er zijn me een aantal dingen best wel duidelijk geworden. En dat ik denk van, oh, zelf ook weer dingen geleerd. En dat ik denk, oké, bepaalde relatieleggingen die je dan doet. En dan heb ik het over inderdaad, die je dan doet met deze meneer. Of die je doet met deze dame. Of die je doet met hen beiden. Maar het kan ook zo zijn dat deze heer aan bod komt. Of deze dame aan bod komt. Of ook weer hen beiden of zelfs. Kan het ook zijn dat ze alle 4 aan bod komen. Of misschien wel 3, want dat gebeurt ook best wel vaak. En het kan natuurlijk ook gaan om een dame die getrouwd is, maar die ook sowieso een minnaar erbij heeft. Dus dat kan ook. En zo leg je wel eens een reading voor andere klanten. En toen dacht ik, en er zijn me nu een paar keer opgevallen, een aantal dingen opgevallen waarvan ik dacht, oh, oké, daar heb ik zelf dus, wat ik net al zei, ook van geleerd. En dat wil ik graag met jullie delen. Het zijn hele korte video's geworden, zodat je lekker strak en snel antwoorden van mij krijgt. Hoe je dingen ook kan gaan interpreteren wat betreft deze 4 kaarten. Dus dat gaat het worden. En dat ga ik misschien in de toekomst ook nog wel eens vaker doen op deze manier. Zodat jouw aandacht erbij blijft. En dat je ook gewoon duidelijk kan zien van hoe en wat. Nou ja, goed. Mocht er na deze video stukjes nog vragen zijn. En dan heb ik het natuurlijk niet over readings. Maar gewoon echt over de heren of de dames zelf. Dan hoor ik het graag van je. Dan zet het hier beneden. En dan ga ik het lezen. En dan ga ik erop antwoorden. Dus leuk dat je alvast dat je kijkt. En een heel fijn nieuwe week natuurlijk. Of een fijn weekend. Dat is maar net wanneer ik dit ga plaatsen natuurlijk. Want ik moet het natuurlijk nog editen. In ieder geval bedankt voor het kijken. En graag tot de volgende keer weer. En een wit veertje. Dat wou ik ook maar even zeggen. En ik zag vanochtend een vlinder. Het kan heel goed zijn dat jij een klant krijgt, een relatielegging. En dat wil ik ook heel kort vertellen in dit filmpje. Laten we het nu eens hebben waar dit filmpje... Ik heb allemaal korte stukjes achter elkaar gezet. Wat betreft wat te maken heeft met de dame of de heer. Nou, in dit geval gaat het om een ex. En misschien valt het jullie al op, maar nergens de masselman te bekennen, of nergens de andere heer te bekennen, of nergens de andere dame te bekennen, de blonde dame. En het is een ex. Dan heb ik gezegd van nou, deze betekent gewoon eigenlijk heel vaak dat diegene met iemand anders bezig is. Dit betekent ook heel vaak een gezin, dat diegene een gezin heeft. Nou ja, dat zijn dus eigenlijk de dingen. Wat heel vaak zo is. In dit geval is dat het niet. En vaak krijg je dat al een beetje door met een onderbuikgevoel. En dat je denkt,
pendel, heb ik eigenlijk al gezegd. Pendel in de tips, die heel belangrijk is. Ik pak de pendel en dat is eigenlijk voor jou, ik ga het nu even zelf doen, maar bij mij is het is gewoon ja is zo. Wacht even. Ja is dus zo. En nee, dan gaat hij zo. Dat heb ik gewoon zo afgesproken. Nou, dan ga je dus vragen van, is er een andere vrouw in zijn leven? En dan krijg je dan zegt de pendel nee, of gaat dit om haar, hè, om de vraagstelster? En dan gaat hij nee, ja. Ja, dat is natuurlijk vreemd. Want het zou eigenlijk de blonde dame moeten zijn, hè? Een ex zou eigenlijk de blonde dame moeten zijn. Maar het kan toch zo zijn dat het toch gaat om die dame, ook al is het dus geen ex. Dus dat is echt heel verwarrend. Want dat heb ik dus nu ook weer meegemaakt. Zelf zeg ik dan sowieso van, nou, heeft hij een andere vriendin? Of weet je wel, is hij vrijgezel? Ja, dat soort dingen is ook wel heel belangrijk. Maar in principe blijkt ook dat ze elkaar gewoon nog zien en dat soort dingen. Dus het kan ook gewoon gaan om deze dame. Dus het blijft een soort verwarrend iets. Dat blijft het altijd. Dus eigenlijk is het zo dat zij nog in zijn hart zit. En zij ziet hem eigenlijk ook gewoon als een potentiële partner. En niet als een ex. Want anders hadden we die andere man wel weer gezien. Maar aan de andere kant is het natuurlijk ook wel zo van deze vermeerdering. Dus ik denk dat het niet zo is. En het is wel contact, maar echt, dat echt leidt naar iets, dat is wel een dingetje, laat ik zo zeggen. Maar het contact is er wel, maar ja. Dus bij deze, dus het gaat gewoon weer om de vrouw in dit geval, maar de gewone vrouw. Dus dat wou ik ook even laten zien. Dus je kan altijd alle tijden je pendel erbij gebruiken. En het zal ongetwijfeld best wel lastig zijn soms. Hoe je dingen, zeker met de dame of de heer, het beste interpreteert. En soms moet je gewoon even een vraag stellen van, nou, is die vrijgezel? Of is er een andere dame op zijn pad gekomen? Of ja, als diegene dat natuurlijk weet, want dat is natuurlijk ook nog maar de vraag. Maar vaak komt er dan wel weer een verhaal uit en denk je, oké, dan kan ik het toch allemaal rijmen. En in dit geval had het huis ook te maken met dat er een echt huis gekocht is, sinds kort. Dus hoe grappig is het dan dat het dan ook alweer in de kaart terechtkomt. Nou ja, goed. Dat was die dan. En dit kleine stukje filmpje ga ik er ook op zetten. En ik kan wel goed begrijpen dat er dan wel wat vragen komen. Want ja, het is best wel ingewikkeld en voor mij natuurlijk ook nog steeds. En dan is het ook wel fijn als de intuïtie bij zit. Of je hebt je contactlijntje met je gids of wat dan ook. Ja, even een relatielegging. Alhoewel, het is nu op een andere manier. En daarom wil ik graag dit met jullie delen. Het gaat eigenlijk om, ik heb vorige filmpje uitgelegd hoe relatielegging is. Dat is hoe de klant denkt. Dit is hoe degene is voor wie hij of zij een vraag heeft. Dit is toekomst. En dit is wat eigenlijk het beste besloten kan worden. Deze is heel duidelijk. Ik had ook een hele goede klik. Die staat in dit geval voor moederschap. Als je het niet goed kon duiden, kan het dan daar namelijk ook voor staan. Nou, dat is waar degene over wie de vraag gaat geen zin in heeft. Hier hoop. Als je hoop op zijn kop ligt, dan heeft hij daar gewoon geen zin in. Dit kan ook staan voor een beginnende zwangerschap. Of in ieder geval iemand die zwanger wil worden. Krijg ik in mijn hoofd. Dus dit staat ook voor het allerbegin. Of weet je wel, het zwangerschap op zich. Het zijn van een zwangerschap. Of het willen van een zwangerschap. Nou, dit is dus die man. Oké, maar die heeft daar geen zin in. Want hij staat andersom. Nou, dit is dat hij eigenlijk al besloten heeft. Dus
heb eigenlijk al besloten. Deze staat bij mij meestal gewoon voor dat er juist een nieuw begin is. Maar soms staat hij ook voor, nee, een einde juist. Dus eigenlijk wil die niet echt, ja, ik heb er niet echt veel zin in. Zeg maar huisje, boompje, beestje is niet echt zijn ding. Relatie is op zich wel, ja, kabbelt een beetje voort, maar heel veel diepe, ze heeft heel veel gesprekken met hem gehad, heel veel diepe gesprekken over dat gezin. Maar ja, daar heeft hij daar wil hij gewoon niet. Het komt, een kwartje valt niet, om het zo maar eens te zeggen. Hier ook, in de toekomst, ja goed, ook ja, kind, je ziet het, gezin, kind, nee, dat gaat hem, hij heeft daar gewoon geen oren naar, om het zo maar eens te zeggen. En zij dus wel, dus daarom ligt deze kaart apart. Ja, wat kan ze doen? Ja, eigenlijk beslissen voor zichzelf, het eigen, dit is de beslissingskaart, beslissen voor zichzelf. Maar ook het geluk, voor zichzelf en het geluk te hervinden. Of in ieder geval van wat ze wil. Omdat de tijd staat gewoon stil. De tijd staat gewoon stil nu. Dat wil je gewoon niet. Je wil gewoon verder met je leven. Er zijn natuurlijk wel dingen waar je misschien, ja, waar je aan kan denken. Maar dit is een hele mooie reading. Dus je kan dit ook zien in een ander perspectief. Dat dit ook voor de moeder staat. Dit ook voor staat voor de zwangerschap of het zwangerschap als zelfstandig naamwoord. Dus het willen worden van zwanger zijn. Dit kan natuurlijk ook het einde betekenen. Ik heb hem vaak voor een begin, maar in dit geval een einde. Omdat die eigenlijk al aangeeft. Het zegt namelijk iets over het kompas. Deze geeft aan van nee, ik heb eigenlijk al besloten dat ik er geen zin in heb. Nou, en dit is ook wel heel duidelijk. Diepe gesprekken, gezin, kind, gezin willen stichten, kinderen willen hebben. Ja goed, daar staat ze alleen in. En dit is natuurlijk als tipkaart besluiten of besluiten voor de eigen geluk te kiezen. Want anders staat de tijd stil. Dus hoe duidelijk kan je het hebben. Even een hele korte weer. Het gaat om 2 exen die eigenlijk nog heel erg gek op elkaar zijn. En soms heeft dat te maken met zijn familie. Dus staat deze voor familie. Dat hij staat niet altijd voor geen groei. Ja, in dit geval natuurlijk ook wel geen groei. Maar ook voor familie. En dit kan dus staan voor haar, omdat het ook staat voor een vrouw, andersom. Dat weet je, het zijn de sterrenbeelden. Dus als je die trekt, kan die ook staan dat het toch nog steeds echt in zijn hart zit. Alleen de familie die wil het niet. En dat maakt dat het er geen band kan zijn. En ik kan natuurlijk ook nog bij elkaar optellen, 14. Ja, weer alweer het vertrouwen, weer het vosje, dat soort dingen. Dus dat wilde ik ook nog even laten weten. Het gaat nu even om deze 3 kaarten en zeker om deze, dat het niet altijd geen groei betekent. Ja, oké. Dit geval is het een beetje dubbel. Familie en nog eens een keer geen groei. En dit kan dus ook voor de ex staan. Dus dan weet je het in ieder geval.